Oké, want hoe ver zijn jullie? Zullen we even beginnen met het verhaaltje? We gaan kijken. Die schets die je hebt gemaakt, die heb je daar beschreven. Ik wil tijdens het werken dat je je volle focus op je werk hebt. Ja? Ik ben 5,5. Succes! Bij deze leerlingen en bij deze doelgroep kan ik echt iets toevoegen, ook al is het maar iets heel kleins. Die vakanties zijn heerlijk. Ik kan het beamen. En daar geniet ik van. Maar in mijn vakanties ben ik ook iedere vakantie bezig met school. Ik kom zelf ook uit Marokko, dus dan vind ik het ook heel leuk om gewoon met andere culturen mee bezig te zijn. We hebben een best wel grote regiofunctie, waar ook jongens van het platteland komen. Die zijn soms wat lastiger te verstaan dan bijvoorbeeld een Surinamer met een accent. Ik ga niet zeggen hoeveel ik verdien. Nee, is genoeg. Het is tijd. We gaan opruimen. Alles. Emmers. We gaan een heel leuk verhaaltje lezen, hè? Ik heb altijd al gezegd, ik wil met kinderen werken. Kinderen zijn echt mijn favorieten. En ik heb ook broertjes en zusjes. En daar heb ik ook altijd voor gezorgd, zeg maar. Ik had altijd gezegd, ik wil juffrouw worden. Uiteindelijk ben ik deze opleiding gaan doen. Pedagogisch medewerker. Oh, de Sticky Dick die zat eerst op de tafel. En toen ging die springen naar beneden. Ik kan niet echt heel de dag zitten en kijken. Ik moet echt iets doen. Ik ben echt van het bewegen. En ja, vooral als je dan een activiteit doet met de kinderen, dan wil je natuurlijk gewoon echt ook bewegingsspelletjes doen. En nou ja, van alles boekje voorlezen of lekker verven en plakken. Er is altijd wat te doen. Je kan altijd je dag beginnen met een vaste dagritme en daartussen doe je dan de activiteiten. Ja, wij zijn Ajax voor deze keer. Liever niet. We zijn Nederland. Nederland. Sorry, man. Goed zo, Freddy. Het feit dat je kinderen iets kan leren, iets kan laten ontdekken, is eigenlijk het allerleukste. Je kan ze een inzicht tot inzicht laten komen. Dat ze ineens denken, ik kan het. Ja, dat is geweldig. Daarom ben ik juf, om ze echt van alles te laten ontdekken en om het beste uit te halen. 1, 2, hoe hard? Zo, nu kan je weer zelf. Het leren bij kleuters is spelen. Daar doen ze zoveel ontdekkingen, ze maken contacten. Op alle vakgebieden ontwikkelen ze zich daar. En dat vind ik het leukste. Vind ik veel leuker dan uit een boekje of met een digibord lesgeven. Ooit was er die slogan, elke dag anders in het onderwijs, maar dat klopt ook echt. En je kunt alles plannen en structureren, maar een dag loopt zoals die loopt. Als jij iets gepland hebt en een kind heeft net in zijn broek geplast of iets dergelijks, ja, dan moet je daarop reageren. Je kan een kind niet zo rond laten lopen, dus je begint ook al iedere dag anders. De ene keer is er een inloop, de andere keer beginnen we in de kring. Ja, je hebt heel veel contacten met kinderen en de ene dag ben je zelf zo en is het kind zo. En de andere dag ben je moe of is het kind moe of ziek aan het worden. Iedereen reageert dan weer anders op elkaar. Je plant, maar je moet ook flexibel kunnen zijn. En ook daar mee om kunnen gaan. En dan is dat even niet doorgegaan, die activiteit. En dan doe je dat een andere keer. Want je hebt het wel beloofd aan de kinderen. En je beloftes moet je altijd nakomen. Dat weten kleuters ook. Heb jij je bril? Ik heb wel een zonnebril. Moet je een zonnebril hebben? Ik vind juist deze doelgroep, maar dat is natuurlijk pas, die heb ik pas leren kennen toen ik was begonnen. Dat wist ik echt niet toen ik eraan begon. Ik vond het ook heel heftig. Ja, maar daar leer je eigenlijk wel mee omgaan.
En eigenlijk wil ik nou niet meer anders. Want ik heb vroeger wel eens gastlessen gegeven op een VWO. En niks ten nadele van het VWO, maar dat vond ik saai. Ik hou wel een beetje van die dynamiek. En dat is hier wel. Ja. Ik denk dat als je eigenlijk het gevoel hebt dat je alleen maar je kunstje wil doen als docent, alleen maar je vak wil geven, kom je echt van de koude kermis thuis. Want het is elke les weer toch soms een opgave om ze in het gareel te krijgen en dan je kennisoverdracht te moeten doen. Ik denk niet dat je het lang volhoudt. Ook mensen die hier net beginnen met echt, nou dat doe ik wel even, die zijn vaak na een jaar al weg. Ja, dan hou je niet vol. Ja, het zuigt natuurlijk heel veel energie, maar naarmate je je werk leert, daar gewoon mee omgaan. Dus dan loopt dat. Maar daar moet je wel voor openstaan, omdat daar moet je wennen. En hoe ga je ermee om? Ik denk dat ik dat niet eens kan beschrijven. Ik denk, zolang ik mezelf blijf en enthousiast blijf en het gevoel dat ik die kinderen het gevoel geef dat ze gewoon bij mij in de woonkamer komen en dat ze daar zichzelf kunnen zijn, ja, dan lukt dat. Want, en niet toneelspelen. Ik geef het wel. Maar ik doe dat zelf niet. Ik blijf echt wel mezelf en dat voelen ze. Ik speel geen rol voor de klas. Maar ik ben altijd in voor een grapje. Maar ik luister ook naar ze als er wat aan de knikker is. En dat, ja, ik denk dat die combi niet gewoon werkt. Alleen bij het teken van kleiner dan. Ja, zo kan je het proberen te onthouden. Ik zou niet meer terug kunnen naar een normale school. Omdat ik daar niet het gevoel bij heb dat ik zo van waarde kan zijn als hier. En ik kan bij deze leerlingen en bij deze doelgroep kan ik echt iets toevoegen. Ook al is het maar iets heel kleins.